Het is vandaag zaterdag. Wij zijn echt heerlijk wakker geworden. We hebben super lekker geslapen vannacht. En dan word je gewoon wakker door het water van het Gardermeer. En door de fluitende vogeltjes. En dat is echt zo lekker rustgevend. En Dennis heeft net broodjes gehaald. En wij gaan lekker ontbijten in de zon. Super goed begin van de dag. En vandaag wordt het echt heerlijk weer. Iets van 28 graden of zo. Ik denk dat we dan lekker gaan dobberen op het Gardermeer. Dit mooie uitzicht worden wij dan wakker. Echt zo lekker. En Dennis heeft onze tafel in de zon gezet. Goedemorgen, schatje. En ik ga lekker een yoghurtje maken. Yummy. Kijk nou hoe lekker. Lekker een ontbijtje gemaakt met aardbeienyoghurt, nootjes en blauwe bessen. Het is echt nog rustig op de camping. Ik heb net lekker ontbeten en daarna heb ik afgewassen. Dat vind ik hier dus helemaal niet erg om te doen. In Nederland vind ik dat echt verschrikkelijk. Dan heb ik ook een vaatwasser, dus dan hoef ik het eigenlijk bijna nooit te doen. Maar ik was dan ook echt helemaal niks af. Maar hier vind ik dat altijd op de een of andere manier totaal niet erg om te doen. Dan gaan we lekker zwemmen. Dan laat ik sowieso de camera hier. Want die neem ik niet mee naar het meer. Dan gaan we lekker de koelbox meenemen en lekker gewoon de hele dag bij het Gardermeer liggen. En daar zal ik dan wel een keertje voor jullie filmen. Maar vandaag even niet. Ik heb ook besloten dat ik minder op mijn telefoon ga zitten en zo. En minder bezig ga zijn met social media. Het vlog vind ik dan wel heel erg leuk. Ook voor mezelf om gewoon later terug te zien als ja, leuke vakantieherinneringen. Wat we allemaal aan het doen waren en zo. Maar ja, mijn telefoon ga ik echt wat minder gebruiken deze vakantie. Goeie voornemens. Geniet in het moment. Ja, wij dus heerlijk geslapen vannacht. En ik was heel eventjes in mijn koffer aan het kijken. Ik was even alles wel netjes terug aan het leggen wat ik gisteren aan had gehad. En ik was even aan het kijken welke bikini ik vandaag aan ga doen. Deze vind ik heel erg leuk. Ik dacht die, maar ik wil die eigenlijk nog bewaren tot we op de boot gaan of iets anders leuks gaan doen. Dus ik doe nu gewoon even een bikini aan waar ik ook goed mee bruin kan worden. Want dit is natuurlijk de allereerste dag dat we echt gaan zonnen. En daarvoor is deze wel heel chill. Die is van Hunkemöller. In het donkergroen. Dat is wel een fijn model. Vooral die top. Moet ik lekker bruin mee worden. De kleur zie je hier helemaal niet goed. Komt op de tent. Doe ik even een jurkje over aan. Lekker staartje op mijn hoofd. Slippertjes aan. En dan gaan wij zwemmen. Ik heb net heerlijk bij het meer gelegen. Daar zo. Lekker gedobberd op onze luchtbedjes. En nu is het tijd voor lunch. Ik heb lekker een focaccia met olijven. Pesto heb ik erop gedaan. Lekker parmaham, tomaten, buffelmozzarella, een beetje parmezaanse kaas, rucola, zout. Helemaal ready. Ben je ook lekker aan het genieten, liefie? Het ruikt heel lekker uit. Yummy. Daar gaan we weer. Time to... Wow. In Nederland altijd over de schutting en hier ook gewoon. Lekker. Mijn lieverd, wij hebben echt heerlijk op het Gardermeer gedobberd vanmiddag. En we hebben echt zo'n fijne dag gehad. Het is echt voorbij gevlogen. Alleen maar lekker gezwommen. Boekjes gelezen. Ik had veel tijdschriften meegenomen. Dus gewoon helemaal lekker relaxed. Ik ben wel wat verbrand zoals jullie kunnen zien. Oeps. Meestal verbrand ik hier heel erg. Dus dat heb ik nu al goed ingesmeerd. En mijn gezicht ook. Maar nu zijn mijn armen rood. Maar goed, dat trekt wel bij. Ik heb echt een super leuk ja, jurkje lijkt het net. Maar het is dus een top en een rokje aan van Nikki. Lekker animal print voor de eerste avond. Tweede avond eigenlijk al. Oh my god, het gaat te snel. Ik heb mijn haren lekker een beetje gekruld. Vond ik wel leuk. Heel klein beetje opgemaakt. Minimaal, want het is hot hot hier. En lipstick heb ik hier niet liggen. Ligt nog in de tent. Dus dat ga ik zo heel eventjes opdoen. En even leuk sieraden om, leuk tasje erbij. En ik doe even lekker dit geurtje op. Deze heb ik nu al een tijdje. Van Authentic Limonia. En die ruikt zo lekker fris. Dus dat wordt mijn geurtje voor vandaag. Ik krijg trouwens echt mega vaak de vraag waar ik mijn haar mee krul. Ik heb de krultang nu bij me. Deze heb ik een keertje geshopt bij Bijenkorf. Echt al 5 jaar geleden of zo. Toen stond ze daar zo'n demo te geven. En deze is van José Eber. Ik heb nu ook een nieuwe krultang besteld. Van Dyson, de Airwrap. Ben ik ook echt heel erg benieuwd naar. Dus daar ga ik ook wel een keertje iets van een tutorial of een review over doen. En als jullie deze een keertje willen zien in een video, laat me weten. Want ik krul mijn haren echt in
5 minuten. Dus als je denkt, wat is moeite op vakantie? Ja, een beetje moeite mag ook wel, hè, van een date night. Maar het is echt een kleine moeite. En ik vind dat nu met mijn korter haar, er wel iets leuker uitzien als het dan gekruld is. We komen in het mooie Plessies. Ja, mijn vriendschap. Wat heet het? Wij, ons? Cordelina. Pavo restaurant. Zin in. Het is echt nog verrassend druk in de stad. Terrasjes en restaurantje zit goed vol. Zo mooi hier. De zon is aan het ondergaan. En iedereen staat er naar te kijken. Wij zitten lekker bij Cordenega. Echt zo leuk, want die gaan we elk jaar heen. En die ging ik vroeger ook al altijd met papa en mama heen. En ik heb lekker de lievelings, appelsfriet. En Dennis heeft gewoon een 1,5 liter rosé besteld. Omdat het kan. Heel lekker. Cheers, cheers. Voorgerecht lekker bruschetta, palma, die is hier echt zo lekker met tomaatjes en palma ham. Ja, echt super lekker. De favoriet. Onze pizza is er en dit is echt mijn lievelings pizza. En ze heeft pizza salami. Is lekker. En ik heb pizza met palma ham, tomaatjes, parmezaanse kaas. Het is echt zo lekker. Ik ben grappa van het huis. Cheers. Limoncello. We zitten weer lekker op het volgende terras. Met uitzicht. We hebben lekker een... Rosé bubbel. Morgen. Rise and shine. Het is weer een nieuwe dag. En ik heb echt super lekker geslapen. Het was nog heel erg gezellig gisteren in Lessies. Zal ik jullie zo meteen even over bijkletsen. Maar nu ben ik in de badkamer om mijn tandjes lekker te poetsen. Dat heb ik net gedaan. En ik ga nu beginnen met mijn skincare routine. Ik vind dat heel fijn om dat elke ochtend gewoon lekker te doen. Ik heb meteen een goed begin, fris begin van de dag. En sowieso vind ik het op vakantie altijd steeds minder erg zonder make-up. Zeker nu met die wenkbrauwen, thanks to Impress, ben ik echt kei blij mee. En ook die wimpers zijn echt top, want dan lijkt het toch nog alsof je een soort van mascara op hebt. En door de zon gaan mijn oneffenheden op mijn kin ook weg. Dus dan vind ik het ook echt een stuk minder erg, want zodat ik dat altijd recht camoufleren. Het bikinietje wat ik aan heb is van vorig jaar, van Hunke Muller. Broekje is van Josh V. En dan heb ik hier mijn spulletjes staan voor mijn skincare routine. Ik begin met die twee om te reinigen. Serumpje. Doe ik nog heel even een oogcreme. En een dagcreme met SPF. Dan ben ik ready voor de dag. Heel veel zin weer in vandaag. En als je dan terugloopt van de badkamers heb je echt zo'n mooi uitzicht. Op het Gardermeer. Kijk nou. En dan is hier onze tent weer. En Dennis heeft al lekker broodjes gehaald en zit ermee te wachten. Jongens, schat. Lekker breakfast. En mijn dag weer lekker met ditzelfde ontbijtje. Yoghurt met blauwbessen en walnoten. Ik heb net heel erg lekker gegeten. Lekker yoghurtje voor het begin van de dag. En Dennis en ik hadden gisteren echt nog super gezellig wat gedronken in Lessies. En ja, het was echt heel erg leuk. Wel echt nog verrassend druk. Ik had echt verwacht dat er... Dat heel rustig zou zijn door de corona, maar toch nog wel veel mensen die er waren en ook met mondkapjes en zo op straat liepen. Dat is natuurlijk heel goed. En toen zijn we teruggelopen langs het strand, want het busje van onze camping gaat tot 11 uur en vindt het nu ook gewoon fijner met de corona om te lopen, zeg maar, in plaats van het busje. En dat was de eerste keer dat we langs het strand waren gelopen. Dat was wel mooi, maar op een gegeven moment moest je ook helemaal door de bossen. Dus wij zeiden al, dat gaan we de volgende keer wel doen als het licht is. Want zo donker vond ik het best wel eng. En toen kwamen we aan bij de poort van onze camping. En toen was die gesloten. Die was gewoon maar tot 11 uur open. En het was denk ik iets van 12:30 of zo. Ja, toen zeiden ze, wat gaan we doen? Gaan we nou helemaal teruglopen? Maar dat was wel echt een 1,5 uur lopen. En dan zou je nog 1,5 uur via de wegkant weer moeten lopen. Dus daar had ik echt geen zin in. Dus toen had ik echt naar de receptie gebeld. En toen hadden ze hem wel open gedaan. Toen zeiden ze wel dat we de volgende keer echt voor 11 uur thuis moesten zijn. Dus ja, dat was eigenlijk wel grappig. En vandaag gaan we gewoon lekker chillen. Lekker zonnen. Ja, het is gewoon echt super fijn. Het is gewoon
niks hoeft te doen en gewoon lekker een beetje kan luieren. We hebben echt de hele dag super lekker in de zon gelegen, lekker gezwommen, lekker wat gelezen. We zijn ook heel eventjes naar het zwembad gegaan. Alleen daar heb je sinds dit jaar, omdat nu de corona is, ik kom even niet op het woord, badmuts nodig. En die hadden wij niet, dus we mochten alleen heel even met onze voeten in het water. Het is warm. Dus daar hebben we niet echt kunnen zwemmen, dus we moeten nu nog heel even een badmuts gaan kopen. Wel heel dubbel vind ik dat dan weer, want dan zie je gewoon mensen met een badmuts en al haar eronder uit. Dan denk ik een beetje van, wat voor effect heeft het dan? Maar goed, we zullen er maar eentje gaan halen als we nog willen zwemmen. Maar wij vinden het toch meestal wel bij het meer het fijnste. Lekker mooi uitzicht, lekker rustig en een beetje dobberen. Ik heb me lekker fris gedoucht. Ik ga me niet opmaken vandaag, want het is super warm. En we blijven toch gewoon lekker bij de tent. Dus dit is even mijn lookje. Ik heb wel even iets gezelligs aangetrokken. Een jurkje van Josh V. Ik dacht, ik doe iets simpels aan. Maar ik heb eigenlijk alleen maar weer van dit soort kleding bij. En ja, beetje overdressed voor de camping misschien, maar ja, ik vind dat wel gewoon heel erg leuk. Ik hou ervan. Ik hou vooral helemaal vrolijk van deze jurkjes. En deze is van Josh V. En ik heb er ook hele leuke slippers bij aan van Josh V. Mijn benen beginnen echt al bruin te worden. I like it. Dan staat ook gewoon alles leuker. Dus dit zijn mijn slippertjes. En nu ben ik heel even aan het twijfelen, want ik heb dus ook nog die riem bij me. Superleuk. Deze. Of dat ik deze strik doe. Of helemaal geen strik. Kan hem ook zo dragen. Of het riempje om. Dus gaan we even kijken. Vind ik dan wel echt heel leuk. Lekker matchy matchy. Ik hou ervan. Maar misschien is dit wel echt te netjes voor hem. Ik blijf op de camping barbecue look. Dus ik denk dat ik deze afdoe. We hebben lekker boodschappen gedaan. En nu rijden we terug naar de camping. En is het tijd voor barbecue. Zin om lekker te sissen? Zeker. Onze eerste keer weer op de camping. En dit is wat we hebben gehaald. Deze salami is echt super lekker. Dus ik heb even twee pakjes van gehaald. Lekker parma ham. Kunnen we zo meteen ham met meloen maken. Deze yoghurt eet ik graag in de ochtend. Broodjes. Deze yoghurt voor tennis. Melk. Kaas. Een muggenkaas. Want die waren vergeten te kopen in Nederland. Maar ja, we willen nog wel even een keer een andere kopen. Deze is even goed voor vanavond. En deze worstjes zullen we even uitproberen. Er heeft ze een doosje bij gehaald van onze favoriete rosé. Heerlijk. Kijk hoe mooi de zon aan het ondergaan is. Echt super mooi. We zitten lekker te barbecuen. Ik ga lekker een salade maken met tomaat en lekker buffelmozzarella en rucola. En we hebben ham met meloen. Heerlijk. Dennis gaat dadelijk lekker sissen op onze BBQ. Staat die verstopt? Hier. Echt handig. En het is nu sunset, dus super mooi. Zo zit het nog gezellig voor onze tent. Heel fijn. Lekker hapjes, lekker drankjes. En een hele mooie view. Camping life. Een hele goede morgen. Het is vandaag maandag, het begin van een nieuwe week. We hebben de hele week nog voor ons dat we leuke dingen kunnen gaan doen hier in Italië. Dus dat is echt een super fijn gevoel. Het is hier ook heerlijk weer. Ik sta hier altijd best wel op tijd op in Italië. Want ja, het wordt dan gewoon licht in de tent. Je hoort de vogeltjes fluiten. Super lekker wakker worden. En dan wil ik meteen beginnen aan een nieuwe dag. En dit jaar hebben we een badkamer gehuurd in verband met het coronavirus. Vonden we het toch wel gewoon fijn om lekker een privé badkamer te hebben. En ja, iets minder kans op besmetting natuurlijk. En verder letten we gewoon heel erg goed op. Dus het eerste wat ik ga doen vandaag is lekker mijn gezicht reinigen en tandjes poetsen. Nu lekker in onze badkamer. En ik heb net al eventjes mijn gezicht opgefrist. Lekker mijn skincare routine gedaan. Dat is voor mij echt een super fijn begin van de dag. En in Nederland moet dat soms nogal gehaast. Maar hier kan ik er lekker alle tijd van nemen. Dus dat is super fijn. Ik heb echt een hele leuke bikini aan. Die is van Ted Swimwear. Die is nieuw. En volgens mij kun je dit ook losklikken. Dus dan heb je ook een strapless bikini. Dat is ook echt super fijn. Wat ik ook heel erg leuk vind is dat hij dus zo'n high-waisted broekje heeft. Bikini broekje. En heel schattig met van die ruffeltjes.
Dus dat is even mijn bikini look van vandaag. Want wij gaan vandaag gewoon weer lekker de hele dag zwemmen. En ik denk vanavond ergens een handje. Dit is dan onze tipi tent. En we hebben echt een super mooie plek met uitzicht op het Garnemeer. En hier zitten we dan 's ochtends te ontbijten of 's avonds te barbecuen. Echt zo gezellig dat alles leuk is aangekleed. Daar word ik helemaal vrolijk van. Dus een picknickkleed. Match weer leuk met stoeltjes en met de placemats. En daar heb ik van die leuke lampjes opgehangen. Ziet er ook meteen heel gezellig uit 's avonds. Ik heb ook nog van die lampjes in de grond die laden op door de zon. Dus dan is het helemaal ook gezellig hier 's avonds. De tent zag er van binnen heel netjes uit, maar dat is nou eenmaal. Ik wil altijd even mijn slippertjes uit. Als je al iets langer bent, dan wordt het ook iets minder netjes. Maar goed, dat geeft niks. Lekker hier een koelkastje, zodat we alles lekker koud kunnen houden. En ik begin de dag met een yoghurtje. En hier slapen we dan. Normaal ontbijten Dennis en ik elke ochtend samen. Maar Dennis is heel eventjes een rondje hardlopen en ging daarna nog wat oefeningen doen in de fitness. Moest hij nu wel een afspraak voor maken. Eerst kon je daar gewoon binnenlopen, maar nu hebben ze dat natuurlijk anders geregeld. Dus dat is wel heel erg goed. En ik begin wel echt honger te krijgen. Ik dacht ik wacht nog heel eventjes. Maar ik ga alvast een lekker yoghurtje eten en dan gaan we daarna naar het meer. Wij zijn eventjes lekker bij de tent om te gaan lunchen. En ik heb focaccia met olijven. Ik heb al wat pesto opgedaan. Lekker pamran, tomaat, pepermozzarella, rucola en parmezaanse kaas. Lekker een proseccootje, lekker water. Dan eten wij hier op ons picknickkleed. Met dit mooie uitzicht en de krekeltjes. Die we hier de hele tijd. Wij hebben vandaag heel lekker in de zon gelegen aan het Garnemeer de hele dag. Lekker gedobberd. En nu is het tijd om het te gaan douchen. En ik weet nog niet zo goed wat ik aan wil trekken. Dus ik neem heel eventjes wat outfitjes mee. Ook voor morgenochtend dat ik alvast even kan checken hoe dat staat in de spiegel. Ik heb me heerlijk gedoucht. En wij gaan lekker naar Peschiera om op het terras te zitten en een hapje te eten. Ik heb mijn haar een heel klein beetje gekruld. Het blijft er wel echt minder goed zitten door het warme weer. Maar nu zit het nog mooi. Heel klein beetje opgemaakt. En ik heb echt een superleuk outfitje aan van Nikki. Het lijkt dus een jurkje, maar het is een top en een rokje. Dit is los van elkaar. Ik vind die top ook echt heel erg mooi, zodat je er een beetje doorheen kunt kijken. Maar ik zie nu wel dat het denk ik mooier is om er een bralet onder te dragen. Dus die heb ik nog in de tent liggen. Die ga ik zo meteen eventjes aantrekken. Leuke tas erbij, leuke slippers. Nog even leuke sieraden en dan ben ik helemaal ready voor vanavond. We zitten in de auto onderweg naar Peschiera. Leuke hey, dag gehad vandaag, leuk, Kat. Superleuk in Peschiera. Ja, echt gezellig. Heel veel zin in lekker een drankje drinken. Terras. Lekker wat eten bij dat restaurant waar we vorige keer ontdekt hadden. Ook heel veel zin in. Dat is echt heel lekker. Ja, echt heel lekker. We gaan een keer pasta eten in plaats van pizza. Daar hebben ze echt super lekkere pasta. Ik vind dat zo leuk aan Peschiera, die gezellige bloemetjes bij het water. En dan ga je hier zo door de poort. Peschiera. This is how it makes in the crap of my love. Kijk hoe mooi het hier is in Peschiera. Echt prachtig. Overal zie je dus deze bloemen. Maar ook echt heel helder blauw water. Zelf tegen Dennis. Het lijkt bijna nep zo mooi. En nu zijn we onderweg naar een terrasje. Om lekker wat te drinken. Zin in. Hey knappie. Hey knappie gespot in Peschiera. Lekker even zijn gaan zitten in het centrumpje van Peschiera. Proost! Nee, wij zijn weer terug bij een heel leuk restaurantje waar we vorig jaar ook waren. Ja. Heerlijk, hè? Italiaanse menu zegt dat? Ja, helemaal. Echt super Italiaans. En hele lekkere wijnen en lekker eten. Dan lekkere bruschetta vooraf gekregen. Gewone en met pesto. En we allebei een heerlijke prosecco. Cheers, schatje.
Kapperlijk avondweer. Het voorgerecht is er en ziet er echt fantastisch uit. Een kaas en vleesplankje. Lekker genieten, schat. Heel lekker ook, hè, die prosecco. Is ook echt super goed. Lekker broodje erbij. Waar gaan we mee beginnen? Het ziet er allemaal zo lekker uit. Zeg maar wat jij mee wilt vinden. Deze? Ja, parmaham. We zijn heerlijk aan het smikkelen. Broodje met olijfolie en zout. Dat is gewoon echt zo lekker. Zeker die olijfolie hier. En dit plankje is ook echt fantastisch. En dit is de beste lasagne. Zo lekker. Yummy, yummy, yummy. Van jou ook lekker, schatje? Heerlijk. Zet je nou een klein toetje met likeur. We zijn weer terug van het uiteten en we hebben echt een superleuke avond gehad. Het was echt super gezellig en leuk om weer bij dat lekkere restaurantje te zijn. Heerlijk gegeten, heerlijk gedronken. Was echt top. En ook deze leuke look. Love it. En nu ga ik lekker mijn make-up eraf halen. Lekker sieraden afdoen. En pyjama aan. Ja, niet echt een pyjama nodig hier, maar heel even omkleden. En dan gaan we lekker slapen. Want morgen hebben we echt een hele leuke dag. Namelijk de scootertocht. En dat doen we eigenlijk elk jaar als we in Italië zijn. En morgen gaan we een nieuwe scootertocht doen. Dus heel erg veel zin in. Moet een beetje op tijd opstaan. Dus vandaag nu lekker naar bed. Zodat we weer fris en fruitig zijn vanmorgen. Tot morgen. Welterusten.